Het ging heel vlug van de morgen in de wielen. Om goed 4 uur waard de brandwacht waarschuwen dat er een wenning in het dorp in brand stier. Maar goed 20 minuten later weer eindelijk duidelijk dat er geen hard noemen weer. Bij aankomst bleek dat de wenning al van voor tot achter in de brand stond. De bewenner is op tiert terug de woorden eruit hellen. De man weer gelukkig alleen nog thuis. Vrouw en Ben die op dit moment op vakantie. Ja, en de wenning die moet als volledig beschouwd worden. Het kostte de brandwacht een soort moeite om het vuur te bestrijden. Maar dan het wetter weer een groot probleem. Dat moest van een paar 100 meter verderop komen. Hier op het wetter zit sowieso al op afstand. En verder, de wetterleiding heeft hier net al te volle capaciteit. Dus dat heeft even wat problemen opleveren. Maar uiteindelijk hebben we de tom herredden. Wat de oorzaak was had van de grote brand is dan net duidelijk. Dat zal de komende dagen uitzocht worden matten. Ook hoe het koer dat de brand zo vlug ging is onderdeel van het onderzoek. Al had de brandwacht daar al wel een idee over. Het is een pandje uit begin 1900, schat ik zien, 1900, 1920. Het is al een oudbouw. Het is in de rim van de jaren wel op alle mogelijke manieren uitgebouwd en renoveerd. Maar er zit brood droog hout in verzeld, dus dan kan het heel goed in.